Jongens? Ik wil hier totaal niet als we waar zo krijgen. Waar zo genoeg? Ik wil mee Dichterswijk. Dichterswijk, ja, dat is hier. Ja, maar ik weet niet over waar de kleine. En waar woon jij dan? Ik woon precies. Kleine Dichter is hier. Oh ja. Ja. Waar is het ongelooflijk? Hier, dit is de kleine dichter. Ja. Hier is het schoolplein. Hier zit de branding. Ja, dan moet ik hier naartoe. En dan is hier echt de Albert Heijn. Ja, dat ken ik. En dan woon ik hier. Woon ik? Ik woon op de Kostakade 6. Ja. Hier. En hey, en jongens, jullie wonen dus een beetje in de buurt van het water. Gaan jullie langs het water? Ik zwem altijd in de haven. Oh, wat goed. Dit is Ogenaalpark. Dit is Ogenaal. Ja, dit is Ogenaalpark, klopt inderdaad. Ik woon letterlijk daar. En maak jij ook gebruik van het water? Ja, daar zwemmen we heel vaak in de zon. Ik moet hier overheen. Ja, waar zwemmen jullie dan? Hier, bij de sluis. Ja. En dit is nu afgesloten bij de Moenbrug, maar ik kan er nog wel vanaf springen. En zwem je dan de hele rit? Ik fiets. Nee. Ik moet zo. Ik heb wel een paar keer gelukt. Ja, echt waar? Ik moet zo. Dat kan niet, want hier zit toch een ding. Ik moet zo vanaf mijn huis. Ik zwem altijd hier. Fiets ik hier nee, zo dan links. Hier zo onder de Nelson Mandela brug en dan zwem ik altijd hier. Jullie zwemmen dus eigenlijk langs die hele weg. Oké, en jongens, vinden jullie het fijn zwemmen hier? Kunnen jullie hier gewoon lekker zwemmen of is er een hoge kade? Stijgertjes staan er wel, alleen... Vies water, echt heel vies water. Ik zag het vies water. Zo'n grote, dikke vis. Ja, die dood. Er heeft een foto van, hè? Dood. Ik weet niet of je de foto nog hebt, maar hij was echt heel vies. Ja, dat... Een drijvende dode vis. Ja, dat nodigt niet echt uit, hè, om te zwemmen. Ja, maar het water dat ruikt soms van olie en zo en die stoffen. Zou je het water schoner willen hebben? Ja. Ja? Zou je dan vaker gaan zwemmen? Ja, zeker. Maar we zijn ook niet schoon, want dan kunnen we ook heel veel boten op varen. Maar heel veel mensen zwemmen er, dus het zal wel meevallen hoeveel het is. Hey, en wat doen jullie nog meer langs het water? Want jullie zwemmen daar, gaan jullie wel eens vissen of, limonade drinken? Ik heb een vriend, hij zit ook in ons hockeyteam en soms ga ik wel met hem op de boomboot, waar hij aan de boomboot. Ja? De boomboot die ligt daar ergens, hier. Ja? Waar is eigenlijk de Nelson Mandela? En daar gaan ze zo met de boot varen. Oh, echt? Ja. Ja, want dit is de haven, zie je? Ja.